Aandacht vraagt om stilstaan. En stilstaan vraagt om tijd. Deze stilte vult gedachten. Deze stilte spreekt zich uit. Deze stilte, oorverdovend, overstemt al het geluid. Deze stilte laat bezinnen. Deze stilte toont gemis. Deze stilte doet beseffen dat er niets veranderd is. Deze stilte brengt beweging. Deze stilte tikt de tijd. Deze stilte bidt een bede om een vrede voor altijd.